SmartWithFood is een nieuwe podcast voor iedereen die gezond wil leven. We bekijken onze relatie met voeding, ons gedrag, gewoontes en gezondheid van dichtbij. We nodigen gasten uit om ideeën te horen die echt werken. Mijn naam is Sarah en ik ben jullie host bij SmartWithFood. Tel jij ook jouw stappen met een stappenteller? Of draag jij een horloge dat jouw hartslag meet? Of heb jij net die ultramoderne weegschaal dat jouw body mass index meet? Je kent het wel. We willen allemaal de beste versie van onszelf zijn. En dat doen we met deze toestellen. Naast mij zit Christophe Jauquet, health marketeer en keynote speaker. Hij inspireert en daagt bedrijven uit om na te denken over hoe zij op gezondheid kunnen inspelen. En daarover heeft hij een boek geschreven, Healthusiasm. Dag Christophe, kan je jezelf even voorstellen zoals dat jij wil voorgesteld worden? Hallo Sarah. Ik denk dat je het goed zegt. Ik ben inderdaad health marketeer. Je kunt zeggen dat ik een expert ben op het vlak van marketing, maar dan specifiek toegepast op gezondheid. Inspelen op wat de mensen verlangen en over hoe bedrijven hun kunnen helpen rond gezondheid. Enthousiasme is nodig om gezonder te willen zijn. Maar Christophe legt ook uit wat mensen verwachten van producten, diensten en ervaringen die hen moeten helpen in hun weg naar een gezondere levensstijl. Christophe, wat betekent de titel van jouw boek? Wel, Healthusiasm verwijst eigenlijk naar het enthousiasme dat mensen hebben om meer met hun gezondheid bezig te zijn. Als je rond je kijkt, dan zie je dat mensen meer dan ooit bezig zijn met hun gezondheid. En wel op die mate zelfs dat ze verwachten dat bedrijven daarop inspelen en dat ze hen helpen net om gezonder te kunnen gaan leven. En dat is specifiek wat het boek is. Het legt uit hoe die trend tot stand is gekomen, enerzijds, en anderzijds helpt het bedrijven om daarop in te spelen op de juiste manier. Wat wil je met jouw boek bereiken? Ik wil eigenlijk de wereld gezonder maken. Ik vind dat bedrijven en merken een grote verantwoordelijkheid hebben om mensen gezond te houden of gezond te maken. En dit is een uitstekend moment eigenlijk, want mensen willen dit zelf ook. Het is zelfs zo dat als bedrijven daar niet zouden op inspelen, op die vraag, dat ze binnen een aantal jaar irrelevant zouden kunnen worden eigenlijk. Je kunt het vergelijken met de ecologische trend die je nu heel vaak hoort. Als bedrijven binnen 10 jaar nog altijd producten op de markt zetten met heel veel plastic, dan worden ze irrelevant. Hetzelfde is waar rond gezondheid. Als bedrijven of merken nog producten op de markt zetten die helemaal niet gezond zijn, of die ook niet helpen bij het gezond leven, dan worden die bedrijven of die producten ook irrelevant. Wat ik wil bereiken is net die bedrijven helpen om de keuzes te maken om een gezondere wereld te creëren. Wat een leuke motivatie. Hoe ben je daaraan begonnen? Wat heeft jou gedreven om in dit topic te stappen? Het is langzaam gegroeid, ik denk een jaar of 7, 8 geleden. Voornamelijk door alle digitale disrupties die we gezien hebben. Technologie biedt zoveel mogelijkheden tegenwoordig. Eigenlijk kun je worden wie of wat je wil vandaag. Als je kijkt naar waarbij technologie je kan helpen, dat is eindeloos. Als je morgen een cd wilt uitbrengen, dan kun je een cd uitbrengen. Wil je een boek schrijven, dan kan je een boek schrijven. Wil je een loper worden, dan kan je een loper worden. Technologie biedt u de tools die goedkoper zijn geworden om dat te realiseren. Ze bieden de platformen om dingen zelf te leren van anderen, maar bieden ook de platformen om in contact te komen met mensen. En op die manier kan je heel snel bepaalde eigenschappen gaan aanleren of bepaalde dingen gaan verwezenlijken. Je kunt gemakkelijk een micro kopen om een podcast te maken of een eigen cd op te nemen. En die kan je verdelen via verschillende platformen en op die manier eigenlijk je eigen cd gaan uitbrengen in de markt. Als je dat vandaag wil, dan kan je dat. En dit is een soort van verandering in de maatschappij geweest. Mensen verwachten nu echt dat ze kunnen worden wie of wat ze willen worden. Rond gezondheid merk je dat meer en meer ook. Mensen willen de kracht en de tools en de platformen in handen hebben om net hun eigen gezondheid te gaan beïnvloeden. We zitten een beetje in een perfect storm, want er is van alles aan het veranderen. En dat trok mij zo aan. Wat kunnen we daarin gaan doen? Hoe kan ik zelf bedrijven gaan helpen om binnen die perfect storm de juiste keuzes te maken? Eigenlijk? Daar komt het op neer. Dan is er nog een slogan die je vaak gebruikt en dat is Making Consumers Healthy and Happy. Ik ben enorm getriggerd door het happy aspect. Waarom is het zo belangrijk dat happy, die woordkeuze, daarbij staat? Omdat mensen vroeger, als je sprak van healthy of gezond zijn, dan dachten mensen aan ik moet van ziek naar gezond gaan. Maar tegenwoordig is dat niet meer genoeg. Mensen willen van gezond naar echt gelukkig gaan. En geluk heel vaak wordt bepaald door je algemene noden. En binnen die noden zit er een soort van ambitie van het
de beste persoon te kunnen zijn dat je wilt zijn. En om dat te kunnen doen, moet je voldoende gezond zijn. Ik geef het voorbeeld. Stel, je bent een vrouw van 35. Je bent gelukkig getrouwd sinds 2 jaar. Je hebt een kindje die 1,5 jaar oud is. En je hebt net een heel goede carrière die goed van start gaat. Je hebt nog altijd de vrienden van de universiteit. Je gaat graag gaan lopen. Nu, om dit allemaal te kunnen bolwerken, heb je enorm veel energie nodig. En je wilt het ook allemaal bolwerken, want dat maakt je net gelukkig. Je vrienden maken je gelukkig. Je wilt een goede partner zijn, je wilt een goede mama zijn, je wilt een goede collega zijn, een goede baas zijn. Daarvoor heb je energie nodig. Om die energie te hebben, daarvoor moet je gezond leven. En vandaar dat het niet louter gaat over van ziek naar gezond, maar ook van gezond naar gelukkig. En die stap van gezond naar gelukkig vraagt ook bezig zijn met je gezondheid. Dat is een van de grote drijfveren waarom dat mensen meer dan ooit bezig zijn met hun gezondheid. Iets wat meer gaan lopen, letten op wat ze eten, geen alcohol meer drinken voor het slapen gaan, omdat ze net fris willen zijn, omdat ze die energie willen hebben. En of dat je nu iemand bent van 30 of iemand van 18, dan ga je andere noden hebben. Gaat het misschien niet zozeer rond energie draaien, gaat het misschien rond schoonheid draaien. Als je wat ouder bent, gaat het misschien draaien rond een gebalanceerd leven of kunnen genieten van je kleinkinderen. Wat ook de drijfveer mag zijn, mensen gaan bepaalde beslissingen nemen in hun leven om net dat tikkeltje gezonder te kunnen zijn en die tikkeltje energie of balans of genieten te kunnen hebben in hun leven. Vandaar dat het niet enkel louter gezond is, maar ook geluk. Ik vraag me af of je zelf ook een happy en healthy levensstijl hebt. Ja, ergens wel. Ik eet gezond, ik beweeg zoveel mogelijk. Ik ga op heel regelmatige basis gaan slapen. Maar laat duidelijk zijn, ik ga daar helemaal niet in overstag. Ik probeer er gewoon op een gedoseerde manier mee om te gaan. Er zijn zoiets als cheat treats. Jezelf moet je kunnen verwennen. Ik drink ook graag een pintje. Desserts liggen mij misschien minder, maar ik ga zeker ook wel een chips eten of ik ga zeker wel een keer een luie dag hebben. Ik ga er wel bewust mee om. Ik zorg ervoor dat ik op een week gemiddeld meestal goed eet en dat ik meestal op tijd in bed zit en dat ik meestal goed heb beweegd. Wat heb je vanmorgen gegeten? Ik heb fruit gegeten met havermout, nootjes en rozijnen. Je hebt ook nog een andere slogan op jouw blog. The patient is no longer patient. Wat bedoel je eigenlijk met die slogan? Het is een keynote dat ik al jaren breng, voornamelijk in de medische sector ook. En het verhaal dat ik daar breng is dat mensen willen gezond en gelukkig zijn. Ik probeer hen duidelijk te maken dat men niet moet denken in termen van patiënten. Want de patiënt is niet meer de patiënt zoals we die kennen. Het is te zeggen, hij is niet meer de persoon die enkel een pilletje slikt op het moment dat hij dat zou moeten doen. Nee, het is een persoon die bepaalde verwachtingen heeft, die informatie wil hebben, die vragen zal stellen aan een arts, die meestal al suggesties zal doen aan een arts en die heel graag betrokken wilt worden in zijn beslissingen. Het verschil tussen een consument en een patiënt is eigenlijk niet groot. En zijn verwachtingen in beide situaties zijn quasi-identiek. We willen snel geleverd worden, we willen gemakkelijke oplossingen, we willen de juiste informatie krijgen, we willen ondersteund worden, onafhankelijk in welke situatie we ons bevinden. Patiënten zijn niet langer de patiënten zoals we die kennen, maar die willen oplossingen net zoals ze eender waar in eender welke industrie hebben. Wat betekent dat dan voor de gezondheidszorg? Gaan we richting een meer holistische aanpak? Wat is jouw ideaalbeeld daarin? Ik spreek al jaren niet meer over gezondheidszorg, healthcare, zoals dat dan noemt in het Engels. Ik vind dat we meer en meer moeten spreken over Healthusiasm, vandaar het naam van het boek ook. Omdat, en dan verwijs ik naar het eerdere stuk, het is niet zo dat mensen bezig zijn met hun gezondheid om gezond te worden, maar het is ook zo dat ze gelukkig willen worden. Ik vind dan ook dat gezondheidszorg heel vaak wordt bekeken vanuit het perspectief van een arts. Maar een arts heeft vaak het gevoel dat hij het centrum van het universum is, als ik het zo mag zeggen. En dat eigenlijk de patiënten rond hem draaien. Ik vind dat dat niet meer het geval is. We zitten in een Copernicaanse gezondheidsrevolutie. En eigenlijk is het zo dat gezondheidsoplossingen rond de mens draaien. Met andere woorden, de mens staat in het centrum van zijn universum. En hij kijkt naar alle oplossingen rond zich om zijn eigen gezondheid te managen, om zijn eigen geluk te managen. En dat kan ene keer gezond eten zijn, dat kan de andere keer naar een arts gaan zijn, dat kan de andere keer wat meer sporten zijn of eventueel wat zaken gaan meten via een Apple Watch of Fitbit. Wat de oplossing ook vandaag mag zijn of wat de oplossing ook in de toekomst mag zijn. Mensen hebben nood aan oplossingen om hun eigen gezondheid te gaan managen. Gezondheidszorg zie ik graag veranderen in Healthusiasm of gezondheidsmanagement, waar dat alle tools worden aangereikt aan een persoon om zo gezond mogelijk te leven en zo gelukkig mogelijk te leven. Je hebt onlangs ook meegewerkt aan een project bij SmartWithFood. Wat zijn jouw bevindingen daarin? Ik denk dat SmartWithFood en de verschillende oplossingen die hier gemaakt worden, dat die perfect inspelen op wat ik zo net zei.
En dat is dat de oplossingen rond de persoon moeten draaien en dat je eigenlijk zoveel mogelijk juiste oplossingen moet kunnen aanbieden aan de mensen om hun eigen gezondheid te kunnen gaan managen. En ik denk dat je binnen SmartWithFood heb je een enorme kracht en een enorme kennis over iets waar er vandaag wel het een en het ander rond gebeurt, maar waar SmartWithFood een veel grotere impact kan maken door een kennis en een expertise. En dat is voeding. We nemen volgens de Universiteit van Cromwell ongeveer 230 half bewuste beslissingen rond voeding per dag. En je kunt zeggen, je bent wat je eet en daar zit het dan net in. De beslissingen die je neemt per dag. Ga ik eventjes nog een koffie drinken of ga ik een stuk chocola eten? Neem ik een cookie tussendoor? Ga ik dat snoepje nemen? Eet ik gezond 's morgens? Eet ik niet gezond 's morgens? Wat zal ik kopen voor de rest van de week? Dergelijke type beslissingen zorgen ervoor dat je je meer of minder gezond gaat voelen. En ik denk dat SmartWithFood daar de juiste tools aan het bouwen is om daar een grote impact op te maken. Dus ik steun volledig het idee en ik denk dat dat de juiste weg is. En dan kom ik terug op wat we zeiden in het begin. Merken en bedrijven hebben een verantwoordelijkheid om gezonde oplossingen op de markt te brengen. Zij het rechtstreeks in producten of zij het om mensen de juiste beslissingen te kunnen gaan laten nemen rond het kiezen van producten of services dat ze eventueel kunnen hebben. En SmartWithFood doet exact dat. Dus het sluit perfect aan bij mijn visie dat ik als het ware verkoop in mijn boek Healthusiasm. Heel fijn om daar rond te werken en daar mijn steentje aan bij te dragen in elk geval. Ja. Oké, Christophe, we zijn aan het einde gekomen van onze podcast. Waarom is het een goed idee dat iemand jouw boek leest? Het boek vertelt op een heel bevattelijke manier hoe de wereld veranderd is, waarom mensen gezond willen leven, hoe dat zich manifesteert en hoe je dat kunt zien in de bedrijven rondom je en hoe bedrijven daar nog meer kunnen gaan op inspelen. Het heeft enorm veel voorbeelden vanuit eender welke sector, gaande van Netflix tot Mercedes, tot ziekenhuizen, tot hotels. Dus verschillende sectoren, automotive, mobile technology, komen aan bod. En het werkt blijkbaar heel erg inspirerend om te zien dat effectief onze wereld vandaag gezonder wordt en dat het belangrijk is als bedrijf om daarin mee te gaan. Ben je zelf recent nog aan het lezen? Kan je iemand aanbevelen? Een goed boek? Ik lees voornamelijk kortere artikels online die ik vind via Twitter of via Pocket. Maar een boek dat een beetje dezelfde thematiek bevat, is het boek van Koen Kas, Nooit meer ziek. Dat eigenlijk vertelt dat we gaan leven in een maatschappij waarin dat we in staat zijn om onze gezondheid op die manier te managen, dat we niet meer moeten nadenken in termen van zorg, maar dat we meer kunnen ervoor zorgen dat mensen niet ziek worden. Als er één ding is dat de mensen moeten onthouden, dan is dat... De wereld wordt gezonder. Mensen willen gezonder worden. Laten we er iets aan doen.